Als ik dus hier in de kerk kom en ik doe mijn werk, of ik heb mijn werk gedaan, dan ga ik dus eventjes aan de zijde bij Maria zitten daar. En dan laat ik eventjes mijn gedachten gaan. En dan ben ik meer bij haar als bij Jezus. Dus ik denk dat hij dus dan toch heel mijn leven met mij meereist. In Zeeland zijn 2 katholieke enclaves, op Zuid-Beveland en in Zeeuws-Vlaanderen. Onderdeel van die katholieke traditie is de verering van Maria. Steun en toeverlaat, moeder. De maand mei, dat is de Maria-maand. In Zuiddorpen begon de Maria-verering op een wel heel bijzondere manier. In een tuin achter het dorpsplein. Ja, hier is het. De familie Ongena, met name vader Ongena, het burgemeestersechtpaar hier in Zuiddorpen, had altijd al een devotie voor Maria. En toen heeft hij een grot gebouwd hier in de tuin. De aanwas van Maria-vereerders was zo groot dat mevrouw die niet meer in de tuin wilde, zeker niet na de dood van haar man. Ze was alleen, met een grote tuin hierachter. En hier kwamen dus honderden mensen telkens en dat was dus niet te doen. Dus zij klampte pastoor Genet aan om te zeggen, kunnen we niet bij het kerkhof een grot bouwen of vlak bij de kerk? Dan ben ik de drukte kwijt. Dus toen is er een nieuwe grot gebouwd op de begraafplaats en bij die grot zijn ook 7 staties gebouwd. Uit de stukken rots die de pastoor van Hoek toen de tijd uit Lourdes had laten komen, is maar 1 stukje over. En die zit daar zo in die muur van kasseien. Stuk rots van, er staat hier, Lourdes, Frankrijk, van Lourdes, Frankrijk. Een Lourdesgrot op loopafstand. Het was een uitkomst, want niet iedereen kon zomaar even naar Frankrijk. Daarom werden er kopieën gebouwd. Ook in Heinkensand, en die trekt nog volop gelovigen uit de buurt. En het fijne is ook dat je er altijd terecht kan. Want als je behoefte hebt aan een beetje stilte of even aan iemand anders denken, of om hulp te vragen verder bij de opvoeding van de kinderen en om ze op eigen benen te krijgen. Of zoals het graf van mijn ouders, daar kan ik dan niet naartoe. Dan kan ik hier even naartoe, steek ik een kaarsje aan en dan bid ik even tot Maria. Dus als ik wat te vragen heb aan God, dan bemiddelt zij. Zo is dat in de katholieke kerk, hè? Mensen van buiten die zeggen van ze aanbidden Maria, maar we aanbidden Maria niet, maar via Maria bidden we tot God. Dat is heel iets anders. De Lourdesgrot in Zuiddorpen wordt razend populair. Tot eind jaren 50 komen bedevaartgangers massaal naar het dorp. Zuiddorpen wordt het centrum van de Maria-verering. Ik denk dat dat een stuk essentie is van de bedevaart. Het doet wat met je. De mens wil de ervaring voelen dat hij omarmd wordt, dat hij beschut wordt door wat groter is dan hemzelf. Omdat Maria eigenlijk gezien wordt als onze moeder. De moeder van de hele wereld, de moeder van de kerk. Dus ja, als je problemen hebt als kind, ga je naar je moeder. Dus ik denk dat een heleboel mensen hun problemen bij Maria leggen, omdat zij onze moeder is. Die vaandels werden meegedragen in de processie. Hier vind je het vaandel terug van Zuiddorp. Nou, en dit ging dus mee als optocht in de processie vooraan. En daarboven vind je dus de afbeelding van Pius IX.
Hoogtepunt in Zuidorpen was de jaarlijkse ziekendag op 15 augustus, de dag van Maria Hemelvaart. Ja, als kleine jongen weet ik daar nog wel iets van, want het maakte zo'n indruk op dat er zoveel mensen waren en dat er zoveel zieken bij waren. Mensen die allemaal bedlegerig waren. En daar blijkbaar toch op een of andere manier vrede in vonden of een soort versterking vonden. Zich konden uiten over hun ziek zijn op een andere wijze. En vandaar dat op 15 augustus, bij de Mariafeestdag, het hier zo druk was van veel mensen. Ja, net na de oorlog, bijna 5000 bezoekers op 15 augustus. Die hier gebracht werden door allerlei groepen, broederschappen en dergelijke, die zieken meenamen, die bij hun vereniging hoorden. En een gebedsdag, een religieuze bezinningsdag hielden hier. En voor de zieken was het een uitje. Ja, klinkt het, dat gaat samen, hè? Ieder die of er langskomt, die gaat eventjes binnen en steekt een kaarsje op. Veel mensen die vinden dus daar de momenten die ze dus zoeken. De stilte, dan kunnen ze hun gedachten bepalen, kunnen ze dus hun geloof beleven in zichzelf. Ik ben nooit op bedevaart geweest. En ik denk dat ik me altijd geërgerd heb aan de buitenkant en pas later heb ingezien dat het ook een binnenkant heeft. De buitenkant, dat zijn de uiterlijke dingen, hè? De kermis eromheen, de hele zantenkraam. Wat je altijd vindt in alle eeuwen terug, hè? Op alle bedevaartplaatsen. Daar gaat het de mensen niet om eigenlijk, hè? Natuurlijk. Als ik iemand ook tot steun moet zijn of die vraagt me een hulp, dan zeg ik ook zo'n kaarsje voor je aansteken. Ja. En dat doe ik dan hier.